Het is algemeen bekend dat jongens en meisjes de wereld heel anders zien. Woehoe's nieuwe video zit vol hilarische sketches over de verschillende manieren waarop jongens en meisjes dezelfde situaties zien. Wat een nachtmerrie. Ik ben zoveel aangekomen. Straks ben ik perfect rond, net als de maan. Ik moet gaan sporten. Ik ben eigenlijk een Griekse god. Deze wereld heeft zo geluk dat ze mij in zich heeft. Ik ga eten om het te vieren. Als een stel samen videospelletjes speelt, kan het meisje soms een beetje moeite hebben. Wauw, deze controller is zo ingewikkeld. Waarom zijn er zoveel knoppen? Hé, op welke moet ik drukken? Hoe bedien ik hem? Kan iemand me vertellen wat ik moet doen? Oh, ik heb het geraden. Maar voor de man lijkt het alsof ze speelt met onhandige kippenpootjes, niet met haar handen. Wat is ze aan het doen? Hoe is dat zelfs maar mogelijk? Als het gaat om het kiezen van de kleur van een nieuw stel gordijnen, zijn de meeste kerels volkomen nutteloos. Schat, wat denk je ervan? Maar zijn ze niet allemaal identiek? Roze? Of dit roze? Of misschien zou deze roze beter zijn? Onder deze omstandigheden kan de ontwerper niet werken. Schat, neem je me in de maling? Laat me je nog eens vragen. Welke tint vind je mooier? Of ik hang jou op in plaats van de gordijnen? Martel me alsjeblieft niet. Laat het me aan mijn onderbewustzijn vragen. Maar dat heeft ook niet het minste idee. Misschien deze roze? Voor een meisje zijn dit gewoon nepnagels. Maar voor een jongen zijn het martelwerktuigen. Au. En angstaanjagende heksenklauwen. Bescherm je ogen. Wend je af nu het nog kan. Hoe kan ze zo leven? Ik heb niets om aan te trekken. Alweer! Mijn kast is leeg. 3 oude jurken. Jakkes! Ik ga nergens heen. Vraag het niet eens. Je overdrijft duidelijk. Kijk, je hebt een berg kleren. Het lijkt wel een winkelcentrum. Kijk, dit zijn kleren. Je kunt ze dragen. En wat is dit? Een volle kast. Dit is wat je noemt niets om aan te trekken. In een café ziet het meisje alleen de linkerkant van de menukaart met de titels van de gerechten. Maar de man ziet alleen de rechterkant met de verbijsterende prijzen. Maar als ze de rekening brengen, onderschat het meisje die beslist. En de man overschat het. Dit is erger dan overvallen worden. En ik probeerde geld te besparen. Als een kerel zelf eten gemaakt heeft, denkt hij dat alles eruit ziet als een scène uit een romantische film. Kaarsen, lekker eten. En daar komt mijn prinses. Schat, ik zal de Mozart uitzetten als dat goed is. Het is niet echt de juiste soundtrack voor instant noodles. Ik wil graag kips maken, alsjeblieft. Je bent de beste kok ooit. Oké, wat was dat? Een sms? Van wie? SMS't hij iemand? Zijn ex of zijn bijbaantje? Ik wist het wel, een hart. Hij verbergt zeker iets. Hé, geef me je telefoon. Kom hier, laat me je ware gezicht zien.
Kom op, ontsluiten. Ik weet dat er iets in zit en het zal waarschijnlijk schokkend zijn. Wat? Was het alleen zijn maatje? Ik denk dat ik een beetje te ver ging. Oh, kijk, mijn oude vriend. Ik moet even hallo zeggen. Hallo. Huh? Excuseer me, wat was dat in hemelsnaam? Een oude vriend? Zeg je zo altijd hallo? Dat is het, ik ben klaar met je. Waar ben je de hele nacht geweest? Oh, je weet wel, ik heb gewoon wat gedronken met mijn beste vriendin. Aha, ik weet wat een paar drankjes betekent. Oh, kom op, het waren maar een paar. Hey, wat is er? Wat? Kerels denken dat elke willekeurige voetganger gevaarlijk is. Waar kijk je naar? Loop door. Een normaal etentje? Oh nee, ik zie hoe het echt is. Mijn vriend eet als een varken. Hey, hoe past dat er allemaal in? Nog een liter ketchup? Waarom niet? Probeer je niet te verslikken. Dat is het. Ik heb er genoeg van. Ik kan dit niet aanzien. Ik eet wel in een andere kamer. Hé, hey, wat is er gebeurd? Ik vraag me af waarom jongens die lieve en aardige vriendinnen van hun vriendinnen nooit aardig vinden. Het is allemaal omdat ze dwars door die meisjes heen kijken. Ze hebben een slechte invloed op haar. Ze zijn altijd aan het klagen en roddelen over mij. Het zijn heksen. Wat is er mis met hem? Deze man houdt van pittig eten. Oh god, wil hij dat eten? Zelfs een vuurspuwende draak zou zeggen dat het te pikant is. Je bord staat in brand. Oh nee, hoe kun je dit eten? Voor een jongen is een badkamer gewoon een gewone plaats waar je je kunt wassen. En voor een meisje is een badkamer een hele persoonlijke fotostudio. De belichting is hier perfect. Laten we beginnen. De studio is bezet. Ga je wassen in de keuken. Gamers hebben hun eigen taal en laat niet iedereen die spreken. Kom op, pij wat griezels. Meen je dat echt? Ik ben hier voor de Bounty Hunter. En ik ben onzichtbaar. Huh? Spreek je in code? Meisjes kunnen zo emotioneel zijn. Een paar tranen vergieten tijdens een film is zo vertederend. Kijk, het is zo ontroerend. Dit is echte liefde. Oh nee, Jack, niet doodgaan. Maar de man vindt dat ze een beetje te veel huilt.
Oh god, waarom ben je zo van streek? Het zijn acteurs, niet je naaste persoonlijke vrienden. Ben je zo rommelig dat je tafelmanieren hebt als een varken? Niet erg, maar voor je vriendje zie je er nog steeds uit als de best opgevoede engel van de hemel. En dat is wat ware liefde met je gezichtsvermogen doet. Een dieet is voor iedereen moeilijk om te doen. Maar je kunt je altijd inbeelden dat je een koninklijk feestmaal aan het eten bent. Je hoeft alleen maar je verbeelding te trainen. Zelfs het kleinste puistje ziet er door de ogen van een meisje enorm en afschuwelijk uit. Oh nee, er zit een monster op mijn voorhoofd. Het is gigantisch. Hoe kan ik zo het huis verlaten? Maar ik zal er wel voor zorgen. Vond je onze sketches over jongens en meisjes leuk? Reageer dan hieronder als je ooit verschillen hebt opgemerkt tussen de manier waarop jongens en meisjes over het leven denken. En jullie, vergeet je niet te abonneren op ons kanaal, deze video leuk te vinden en op het belletje te klikken. Mis geen enkele grappige relativerende video's van Woohoo!